beginnen met Kees van Meel. Ik doe maar één gedicht. Elders Echo. Je loopt hier als deelnemer sowieso op tempende woorden, slingerende zinnen en kunstige teksten van metaforen, slinkse constructies en meanderende gevoelens. Soms stap je mis, vertrapt je voet de voorzichtig getrokken lijnen en wordt het leven ineens kolderiek. Door struikelen en laveren wij opeens in fel licht van aandacht en stilte. Het hersenmist als resultante van overvloedige zinnen, overmoedige woorden en suffige klanken. Dan is elders volgestouwd met droge, hoestige adem. Maar na dit zachtmoedig geweld berust de kroeg weer in zichzelf, in zijn ware ik. De lichten doven uiteindelijk uit, de woorden verliezen hun zeggingskracht. Na uren aandacht, bier, wijn of koffie en de laatste dichter zwiekt vermoeid, voldaan met bedacht applaus naar buiten toe. Of geheel alleen naar buiten toe.